prachtig hoor. Ja, ik ben er nou toch. Wil, wat was er op een holle, jongen? Pak even die microfoon. Dolf, microfoon. Ja. Open. Ja, stiet dat wat? Wat stiet erop? nou. Ik heb geen idee eigenlijk. Ronnie Rijsdal, de koning van de Polonaise. Ja, geweldig. Hè, Dat is een soort prinseske, zei je maar. Super, hè? De hele studio op een kopje van. Ja, mooi, Kees. Ja, wist wat we doen? David en de Dutchman doen even niet een noemer en dan komen we bij je. Is goed. Hartstikke mooi. Doen we Heerlijke teringzooi hier in de studio. Zit er ook eigenlijk wat van. Ja, Wil, wij worden ouder, maar Ja, nog altijd energiek. gelukkig wel, toch hè? net? Gelukkig wel. Ja. Hey, Leuke band, hele leuke band. Ja, leuk. Zo. Ja. Kees Ja. Plat zit Kees naast ook, je, hè? hè? Ja. Ja, ik mag er even bij staan. Jij vindt deze soort muziek vind jij ook nog wel te pruimen, hè? Ik hou van bijna alle muziek. Oké. Dus, het blijkt ook weer eigenlijk... Kijk maar, er waren ook ter wereld als muzikanten. Daar is geen discriminatie, geen niks. Muzikanten kunnen altijd met elkaar. Was je Beatles of was je Stones? Alle twee. Ja. Mooi geweldig. tactisch antwoord. Nee, maar ik was eerst fan van de Beatles. Ja. Daarna werd ik fan van de Stones, omdat rhythm and blues, rock and roll, dat is natuurlijk, dat is voor de jongens is dat natuurlijk helemaal te gek. Ja. En later kijk je toch een beetje meer naar de Beatles en dan kijk je hoeveel kennis en hoe vernieuwend het allemaal was. Dat was natuurlijk, en de muzikaliteit, dat was absurd. Ja. En dan krijg je natuurlijk respect voor de jongens. Dat is absoluut. Ik heb respect voor Volendammers. Zijn er ook Volendammers die niet kunnen zingen, Kees? Ik ken er heel weinig. Ja, dat is niet te geloven, toch? Ja, dat is echt niet te geloven. Het is, en ook Zit nu... het in de genen? Ik denk het wel. Ik zei altijd vroeger van... ja, dat kwam natuurlijk omdat de oude luist... die varen vroeger op die platbodems op het IJsselmeer. Ja. En het enige wat ze deden was elkaar tegenkomen... en dan schreeuwden ze over het water wat ze wel niet gevangen hadden. Ja. Ik zeg, daar komen die geluiden vandaan eigenlijk. bijna Dat was niet ook zoutwater, hè? En dat was zoutwater nog. Later het brakkenwater. De Cats Tribute Band, hè? Toen de ideeën daarvoor ontstonden om die band op te richten... waarom is Piet Veerman toen niet gevraagd? Piet wou niet. Die zat in de kroeg. Nee, het werd eigenlijk... Want hij is wel gevraagd en ze zijn er ook geweest. Oké. Alle Catsleden die nog over waren. Ja. Theo Klauwer die was toen inmiddels overleden. Ja. En ze zijn er allemaal geweest. Kees, iedereen. Piet en Arnold en Keizer is er geweest. Het hele clubje. En het was een fantastische avond. Ze hebben ook nog meegezongen met de hele club. Oké. Dus het was echt eigenlijk een unieke avond om mee te maken. Ja. Daarna is het zijn ze allemaal weer hun eigen weg gegaan. Kees is vertrokken naar Indonesië. Die is daar overleden helaas. Ja. En dat is natuurlijk een verlies. Want het was... kijk, Arnold is natuurlijk altijd verantwoordelijk geweest voor de hits. En voor de. Maar Kees schreef niet onverdienstelijk. En Kees schreef gewoon kunststukjes muziek. Every night when the rain is falling, a million raindrops keep on calling your name. It's every night the same. Every day I see lovers walking, I know they're talking, 'cause we were talking the same. It's just a lover's game. Baby, for me it was more. Can you be like before? My one and only. Don't leave me lonely without your love. Every night when the moon is shining, I hope to find in her silver lining your name. It's every night the same. Baby, for me it was more. Can
to be like before. My one and only, don't leave me lonely without your love.